Poppy maakt Minion cupcakes. Wat heb je nodig? Mix voor cupcakes met topping van Baking Fun. Je kunt er ook voor kiezen om andere te gebruiken die jij zelf het lekkerst vindt. 2 eieren, water, slagroom 200 ml, bakpapier, een muffinvorm, bakvormpjes in de kleur geel en blauw, fondant in de kleur geel en blauw, 2 beslagkommen, een handmixer, een pannenlikker, een ovenhandschoen of een pannenlap, een ronde uitsteker, snoepoogjes, pure chocolade en een decoratiepen of een spuitflesje. Of in plaats daarvan kun je een kant-en-klare chocolade decoratiestift gebruiken, een fondantroller, lepels, een schaar, bananensnoepjes en poedersuiker. Gebruik je andere cupcake mix? Kijk dan goed op het pak wat je daarvoor nodig hebt. Vandaag ga ik je laten zien hoe je Minion cupcakes kunt maken. Hiervoor heb je nodig een pak cupcake mix met topping. Je kunt ervoor kiezen om een andere soort mix te gebruiken. Kijk dan wel goed op het pak wat je daarvoor nodig hebt. Voor de mix van Baking Fun heb je nodig 2 eieren, water, bakboter en slagroom. En verder heb je nodig bakpapier, een muffinvorm, papieren bakvormpjes in de kleuren geel en blauw, fondant in de kleuren geel en blauw, 2 beslagkommen, 1 voor het beslag en de ander voor de slagroom, een handmixer, pannenlikkers, een ovenhandschoen of een pannenlap, een ronde uitsteker, snoepoogjes, pure chocolade, een decoratiepen of een spuitfles, of in plaats hiervan gebruik een kant-en-klare chocolade decoratiestift, een fondantroller, lepels, een schaar, bananensnoepjes en poedersuiker. We beginnen met het beslag. Pak je beslagkom en voeg hieraan toe het zakje beslagmix. Voeg daaraan verder toe de 2 eieren, 100 ml water en 75 ml olie of vloeibare boter.
Als je alles in de beslagkom hebt gedaan, kun je beginnen met mixen. Mix het goed door elkaar tot een glad beslag. Nu het beslag goed door elkaar is gemixt, kun je het gaan verdelen in de muffinvorm. Pak je papieren bakvormpjes en verdeel ze over de muffinvorm. Gebruik hiervoor evenveel blauwe als gele. Je kunt nu je beslag in je muffinvormpjes gaan doen. Het makkelijkste is om hier 2 lepels voor te gebruiken. Met de ene schep je het beslag en met de andere zorg je ervoor dat je niet te veel knoeit. Je cupcakes zijn nu klaar om de oven in te gaan. Verwarm de oven op 175 graden. Plaats daarna de cupcakes in de oven en laat ze zo'n 20 minuten bakken. Voordat je jouw cupcakes kunt gaan decoreren, moeten ze eerst zijn afgekoeld. Anders smelt de topping er zo weer af. Nu de cupcakes zijn afgekoeld, kun je gaan beginnen met decoreren. Zorg ervoor dat de pure chocolade is gesmolten. Dit kun je op verschillende manieren doen. Ik smelt het in de magnetron. Dit is en het veiligst en eenvoudigst. Pak nu een stuk geel fondant, ietsjes meer dan de helft. En kneed deze eerst goed door. Daarna rol je deze uit, zodat je er 6 rondjes uit kunt steken. Om het fondant goed uit te kunnen rollen, besprenkel je het fondant een klein beetje met poedersuiker. Zo blijft het niet aan je roller plakken. Doe nu hetzelfde met de blauwe fondant. Hiervoor heb je iets minder dan de helft nodig. En je hoeft maar 3 rondjes uit te steken. We gaan nu een soort eetbare lijn maken. Dit zorgt ervoor dat de minion gezichtjes op de cakejes blijven plakken. Pak een bakje, doe daar wat poedersuiker in en een klein beetje water. Roer het goed door elkaar, zodat het een dik papje wordt. Is het te dun? Doe er dan nog wat poedersuiker bij. Is het te dik? Doe er dan een klein beetje water bij. Als je uitgestoken rondjes te veel onder de poedersuiker zitten, kun je met een kwast en een heel klein beetje water ze afstoffen. Zorg ervoor dat je fondant niet te nat wordt. Als je de 3 blauwe rondjes hebt uitgestoken, steek je er nu 6 ovaaltjes uit. Dit worden de broekjes van de minions. Uit elk blauw rondje haal je 2 ovaaltjes. Pak nu je cakejes erbij met het gele papiertje. Doe op elk cakeje een klein beetje van de eetbare lijn.
Leg vervolgens de gezichtjes van de minions voorzichtig op de cakejes. We gaan nu de brillen van de minions maken. Dit doen we met de pure chocola die we gesmolten hebben. Pak je gesmolten chocola en je decoratiepen of het spuitflesje. En doe hier voorzichtig de chocola in. Of gebruik je kant-en-klare decoratiestift. Het makkelijkste is om met de oogjes te beginnen. Dus maak eerst 2 rondjes en trek daarna een streepje naar de zijkanten. En zo heb je je minionbril. Leg daarna de oogsnoepjes in het midden van de rondjes en je minion gezichtjes af. Doe dit ook bij de rest van de cakejes met het gele papiertje. We gaan nu de cakejes met de blauwe papiertjes versieren. Hiervoor moet je de slagroom met de toppingmix kloppen. Voeg er nog een klein beetje poedersuiker aan toe voor de smaak en stevigheid. Verdeel de slagroom over de 6 cakejes met de blauwe papiertjes. Leg daarna op elk cakeje 2 banaantjes. Zet nu je cakejes met de mini gezichtjes bij de andere cakejes. En je bent klaar met het maken van je eigen minion cakejes. Veel plezier met het bakken en maken van je minion cupcakes.